Ja, Michael van der Plas, zijn vriendin Naomi en ik zeg te gek, die hebben de insteek gemaakt. Maar ja, zonder het bedrijfsleven kom je er niet. Wij hebben één pallet gekocht. En ja, Bas Krijsteree uit Capelle aan de IJssel, die heeft gezegd, ik verdubbel het. En laat dat de aanzet zijn. We zijn cadeaus aan het inzamelen, zin voor iedereen. De teller staat op dit moment op 480 cadeaus. Maar er zijn twee mannen binnen en die hebben echt heel veel cadeaus meegenomen. Die teller staat op 0480. Ja. Volgens mij als we zo de bus uithalen, moet het toch 9999 worden. Ja, de bus is leeg. Op wat staat de teller? Ja, wij brengen 3,23 en ik zag 4,80. Dus ja, we zijn de 800 gepasseerd om 9 uur. Geweldig nieuws. Ik denk dat het heel goed nieuws is. Als je gewoon de eerste opening met 1000 cadeaus begint, ja, dan moet de rest toch nu gewoon als een speer volgen. En waarom voelden jullie je zo geroepen om zoveel cadeaus te komen brengen? De stichting heeft natuurlijk een ideaalbeeld. Ieder kind verdient... Gewoon heeft recht op een goede Sint. Er is een hele hoop over te doen, politieke discussies en allerhande tegenstellingen. Maar het karakter waar het om gaat, cadeautjes en gezelligheid, dat oer-Hollandse, ja, dat missen we. Nou, dat moeten we dan zorgen dat dat voor iedereen geldt en terugbrengen. Arm en rijk mag geen onderscheid.